geef ze een groot Maastrichts en Limburgs applaus. Hier is Beppie Kraft. Heya, heya, hoya, ja. Nog een keer. Heya, heya, hoya, ja. Want vandaag is zondag. Laten we gaan. Dames en heren, geef ze een groot Maastrichts en Limburgs applaus. Hier is Beppie Kraft. Heya, heya, hoya, ja. Nog een keer. Heya, heya, hoya, ja. Want vandaag is zondag. Laten we gaan. Ja, ik heb mezelf beloofd, dit moet beginnen op.
Schulz